Hallo, ik ben Nieke van Boget. Ik ben 26 jaar en ik woon hier in Roggel. Ik heb al jaren in een koor gezongen en ik heb al een keer in een kleine musical metgespeeld. Ik vind het echt super chic dat ik nu als volgeling mag gaan metspelen in het Passieverhaal in Nieuwstad in 2022. Ik vind Passieverhaal ook echt een schoon verhaal, want het brengt de mensen gewoon echt bijeen. Het maakt het nu natuurlijk ook extra bijzonder dat het gewoon in een dialect gespeeld wordt. Ik heb er echt super veel zin in. Ik hoop dat jullie allemaal komen kijken en dat jullie het net zo schoon vinden als mij. Ah ja! Dit verrukkelijke leven, dit hartverscheurende bestaan, omdat ze is geboren, moest ze op een dag weer gaan. Dit verrukkelijke leven, dit hartverscheurende bestaan.